Ja, ons kosoen is je brain in mijn broer is een movement. Kan mijn baby zet een beetje groeven. Kijk, als je al zet me in de moeten. Ons kosoen, ja, zie je brain in mijn broer is een movement. Kan mijn baby zet een beetje groeven. Kijk, als je al zet me in de moeten. Ja, ik zei broer, maak ook een commitment. Kijk, ik ben alleen een krijtje op man. Kijk, ik wacht man, zet een beetje lessen. Als je kop pijn in de drang zit, dat sprint. Ik zei broer, maak ook een commitment. Ze wat zij die ze was en ik zet het op post. Zie jou zo chorus, wordt dan het geforst. Amma is terug hier, round op een plos. Ik hoor op, als ik dan je weet wie je soort. Zet de beats en die mix en mijn voet is op los. Dus ga ik post en je weet wie je soort. David van dit weer die plek. Kijk die maat het daar. Kijk, waar is hij? Zit ze met de quadra, kan je bik. Oh, zit daar die steen dat ze zit. Zus ze terug, geboet daar relax. Ja, dat is dan spet ook Netflix. Je over je kwaai, je haar is slow ik. Ze doen een pidix vlees, is je compos, ja is echt. Zat aan zijn kaas. Ik zoek die bamen. Kamen me stopamen, kamen om minat. As navi kin ek was buiten, alle broers is op die pad. Kamen me stopamen, lekker tanden. Kamen me stopamen. At sa isang nananis, di sembang ibig o sa defeat. Numot siya sugi, yan sa zalo panis. Gagi o sa sanoy, nariyan sanoy. Di sembang ibig o sa I am Mark of Kerry Post, the connection on this one. I have that look by a place, so we can next time just right. What can I do? What can I do? Wat heb je een neutralizer? Zeg me yan, gauw zeg me yan. Vannacht van zij smaak me gauw. Het is van de kapitan van de redderspan. En mijn partij is een verband. Kan het kosten, maar dat is wat je want.